Ja, 3 jaar geleden verhuisde Roy Boek van de Hofstraat naar de Schoolstraat. En om die verhuizing mogelijk te maken destijds werd onder andere gebruik gemaakt van crowdfunding. En hoe is het nu toch eigenlijk met Piet Speld? We gaan het horen, want hier is hij. Dag Piet. Dag wel. Kijk eens. Ja, en eigenlijk willen we ook weten hoe het met Piet is, maar ook met Maria. Die zit hier op de eerste rij, want jullie runnen de winkel samen. Nog steeds, ja. En het gaat voortreffelijk. En ja, ik heb Maria nog steeds niet aan de ketting. Die blijft rennen. Die blijft gewoon rennen? Die blijft rennen. Gelukkig, ja. Want hoe ging dat nou 3 jaar geleden? Verhuizen en investeren door middel van crowdfunding. Ja. Neem ons nog eens even mee naar dat verhaal. Ja, dan moeten we dus even terug naar 2016. Hè. In het voorjaar zijn we daartoe gestart met die crowdfunding. De centen die zijn inmiddels al lang besteed. Die zijn al bijna verdwenen en ook al bijna terugbetaald. Dus dat is al mooi. Ja. Wat hebben we ermee gedaan? Ja, het was heel intensief en spannend, moet ik zeggen. Maar even, maak het niet te spannend, want het is uiteindelijk allemaal wel gelukt, uiteindelijk toch? is het allemaal goed gekomen. Ja, en hebben wij de zaak kunnen openen in september 2016. Ja. En nog steeds blij en gelukkig op de plek waar je nu zit. Ja, absoluut. Absoluut. Als ik vertel dus dat de toename in het publiek 57% was, van dag 1 op dag 2 zeg maar, na de verhuizing. Ja, dan heb je in ieder geval gezien dat wat dat betreft dat het wel snor zit. En dat die aanloop er best wel is. Ja. Want dat misten jullie inderdaad daar in de Hofstraat. Ja, dat was, daar zagen we als ze snel waren met kijken, dan zagen we mensen passeren. Maar omdat het maar 5, 7 meter was, dan deden ze erop. En waar je toen ook tegenaan liep, kan ik me herinneren, is jullie hebben heel lang de naam van de Munnikhof gedragen. Ja. En mensen dachten dus ook nog steeds dat jullie van de Munnikhof de boekhandel waren. Ja. Toen heb je Roy Boek als naam gekozen. Ja. Hoe is dat nu, 3 jaar later? Merk je dat is Roy Boek inmiddels een gevestigde naam? Ja, maar of dat we nu eigenlijk zijn daar waar we willen wezen, dat kan ik nog niet zeggen. Is de Venrijnaar toch een beetje hardnekkig? Wij krijgen nog steeds mensen binnen die komen vertellen dus dat ze de Pelemaars niet ontvangen hebben. En dan, we willen ze altijd helpen en we geven dan op zijn minst een telefoonnummer. Maar ja, dan moet het bij laten, want dat kun je niet blijven doen. Dus goed dat je nu toch weer eventjes hier zit om nogmaals te vertellen. Roy Boek is echt een hele andere winkel wat dat betreft, toch? Ja, niets meer met Van der Munnikhof te maken. En als je dan kijkt even naar die boekhandel. Wat zijn sindsdien de ontwikkelingen als je kijkt naar de boekenmarkt, de kantoorvakhandel? Wordt er bijvoorbeeld meer of minder gelezen ten opzichte van 3 jaar geleden? Ja, wij stapten eigenlijk al slecht in 2011 toen we de zaak overnamen. En we hebben dus zeg maar de faillissementen gezien van Selectis, van Polare. En ja, er zijn ook nog heel veel boekhandelaren daar achteraan gegaan die dus gewoon de zaak hebben moeten beëindigen. Ja, dat was voor ons niet hoopvol. Toch hebben wij steeds gezegd van, daar gaan we iets van maken. Ja. En dat is redelijk gelukt, maar nog niet alles. Want na die investeringen die we gedaan hebben en het enthousiasme die wij hadden, kregen we natuurlijk met iets anders te maken. En dat was internet. Dus zeg maar maar dat is dus die verandering is dat vooral inderdaad van de fysieke winkel. Mensen gaan niet meer zoveel naar die fysieke winkel, ze gaan vooral online, bol.com, een boek bestellen. Ja, precies. En die 57% waar ik het dus net over had, die zag je bijvoorbeeld in 2017 reduceren met 6,5%. Vorig jaar was dat 8,7%. Je dus bent wel van de getallen, hè, Piet? Ja, heel graag. Heel graag, ja. Maar daarom kun je sturen, Rob. En dat is natuurlijk absoluut belangrijk als je dus een eigen onderneming hebt. En om die bouwfactor misschien te kunnen... Ja. Maar even, online winkel, want hoe heb je daarop ingespeeld? Jullie hebben ook een online boekwinkel, toch? Ja, maar dan ga je dus opboksen tegen een bol. En hoe doe je dat? Vlak. Dat is bijna niet te doen. Waarom niet? Omdat wij namelijk niet zo kapitaalkrachtig zijn dat wij miljoenen kunnen investeren in een stuk marketing en een naamsbekendheid. Nou hoeft dat ook niet landelijk, maar dat is zelfs in Venray en omstreek is dat al verdomd moeilijk, want bol zit er gewoon in gegraveerd, zou ik bijna zeggen. En dat is lastig. Maar toch lukt het jullie om het hoofd boven water te houden? Ja, maar het blijft bikkelen. Het blijft wel bikkelen. Het blijft bikkelen. En vandaar ook dus dat wij, zeker vanaf 2016, toen wij dus opnieuw zijn begonnen met een herstart, gewoon per se toch daar een succes van wilden maken. Ja, en zijn er dan ook dingen, want je zegt ik moet heel creatief zijn als ondernemer, ja. Ik moet alles goed in de gaten houden. Zijn er dan ook dingen die je hebt ontwikkeld, waardoor je zegt van hé, daar heb ik een succes geboekt. En dat werkt dus echt heel erg goed in zo'n fysieke winkel.
Ja, in de fysieke winkel, ja, dat kun je dus dat bijvoorbeeld doen met ik noem maar iets met printers, hè, door printers aan te bieden. Die kan ik wel niet voluit in de winkel etaleren, maar ik kan het wel aanbieden en dan scherp kijken dus naar internetprijzen en daaraan spiegelen. Ja. Zo kunnen we wel, en dat kunnen we dan wel in de winkel laten zien, dat zijn bijvoorbeeld de cartridges. Ja. Bij... Ja, ik had vroeger zo'n printer. Ik had altijd het idee als ik 3 blaadjes had geprint dat het ding weer leeg was. Ja, precies. Maar dan moet je niet iedere keer een nieuwe kopen, want er zit maar 3 milliliter in. Maar dan koop je dus een cartridge, een XL of wat dan ook. En dan kun je dus best wel een poosje vooruit. Nou, bij onze alternatieven van Quantoren kun je er dus nog een poosje langer mee. Maar dan reduceer je ook nog eens een keer 25 tot 35% in prijs, in kosten. Nou, kijk, en dan wordt het interessant, dan wordt het leuk. En dan betaal je dus in plaats van bijna €100, betaal je dus 56 of iets dergelijks. Kijk, en dan bespaar je toch weer een hele hoop. Ja, en weet je wat dan ook nog zo leuk is? Ja. Onze marge is beter. Nou, dat is heel fijn. Dus vanaf morgen nog meer mensen die bij jou die cartridges komen halen. Hey, waar je dan ook tegen opbokst, zijn natuurlijk die e-readers. Ja, dat is waar. waar. De papieren boeken, die worden veel minder verkocht. Hoe ga je daarmee om dan? Ja, we verkopen ze ook. Ik bedoel, je moet alles aan kunnen reiken, ook die. Nou moet ik zeggen, wat betreft de e-readers verkoop en daarmee ook de downloads, de e-books, dat is een beetje stabiel de laatste jaren. De laatste 2 jaar moet ik zeggen, 17, 18. Dit jaar zien we toch weer iets wat verhoging. Maar dat wordt eigenlijk teweeggebracht door het gemak wat internet dus biedt, maar ook in abonnementsvorm. En dan wordt het dus een iets ander verhaal. En dat geldt dus ook voor de podcast en ook voor de luisterboeken. Ja, maar we bieden ze allemaal aan. Ja, je zal wel moeten. Ja, je kunt niet anders. Ja. Wat vind je zelf het leukste item wat je verkoopt in de winkel? Waar word jij helemaal warm van? Waar word ik nou warm van? Ja. Ik word niet zo gauw warm. Je wordt niet zo gauw warm? Nee, niets verbaast mij meer. Dat heb ik ondertussen wel geleerd in het ondernemen. Maar stel, ik kom morgen binnen, Piet, ik zeg Piet, ik weet bij God, ik wil hier iets bij je kopen. Ja. Verkoop mij nou het mooiste boek dat je hebt. Welk boek is dat? Dan ga ik toch vragen om over een paar weken eigenlijk terug te komen en eens te informeren naar het tweede deel van het boek Venray en Kerkdorpen. Ja. Het eerste deel, dat is 2 jaar terug is dat uitgekomen, in 17 is dat geweest. Ja. Dat was een razend succes is dat, een prachtig boek is dat, goed geïllustreerd, prachtige foto's erin, heel veel werk aangedaan door heel veel mensen. En er komt nu een deel 2 in eind september, oktober. Nou, dat boek dat ga ik bij iedereen aanbevelen. Want daar staan nog meer prachtige foto's in, maar dan van Venray Sec. Gewoon van het dus niet van de kerkdorpen, echt van Venray. En dat is dus het boek wat we moeten hebben. Juist. Daar moeten we straks. Ja. Bij Sinterklaas moet iedereen dat in zijn schoen hebben. Bij kerst moet iedereen het onder kerstboom hebben. Ja, absoluut. Dat boek moeten we hebben. Dat boek moeten we hebben. Hou dit vast, Piet, dan komt het helemaal goed. Oké, mag ik erop, Rob? Ja, mag ik een heel groot applaus voor Piet. Dank jullie wel. Piet, dank je wel.